belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra meldt vandaag dat verschillende leden van regeringspartij PNP ontevreden zijn met de wijze waarop de partij zich op dit moment profileert. De partij is te stil en laat te weinig van zich horen binnen de coalitie. Oud-gedienden binnen de partij zijn aangesproken om ervoor te zorgen dat de PNP meer duidelijk zichtbaar wordt in de coalitie. Er is een recordbedrag aan OB binnengehaald in januari van dit jaar. Dat meldt de Belastingdienst. Het gaat om een bedrag van 49 miljoen gulden. Niet eerder werd er zoveel geld binnengehaald in de maand januari. De loonbelasting daarentegen valt weer heel erg tegen. Was het in 2019 nog een bedrag van meer dan 45 miljoen gulden dat werd opgehaald. Dat is nu al gedaald tot onder de 40 miljoen in januari, zo meldt de Extra. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini a bo. Voormalige agent Mariens Mariano zit nog steeds vast in Nederland. De Curaçaose oud-agent wordt verdacht van betrokkenheid bij de roof van 600 kilo cocaïne in 2018 uit een politiebureau op Curaçao. Volgens de website CrimeSite zit Mariano nog steeds vast in Nederland en is hij bang om naar Curaçao vervoerd te worden. Hij zou daar vrezen voor zijn leven, zo meldt de website. De Raad van Ministers heeft vorige week een wet ingesteld voor de normering van topinkomens. Dat betekent dat er een maximum wordt gesteld aan salaris van directeuren van overheids-NV's. De vakbonden op Curaçao willen meer uitleg hierover en hebben de regering daarvoor benaderd. Ook omdat er in de wet normering topinkomens ook gevolgen zijn voor mensen met minder hoge inkomens. Het verbranden van oude spullen in een tuin in een huis aan de Kaya Nathan in Abrahams is de boel bijna uit de hand gelopen. Het vuur greep om zich heen en zorgde voor heel veel rookoverlast. De brandweer moest eraan te pas komen om de in brand gestoken vuilnis te doven. Het aantal coronabesmettingen op Curaçao neemt met de dag af. Gisteren mochten 97 mensen uit isolatie. 16 nieuwe gevallen werden geregistreerd. Het totaal aantal registraties is daarmee op 818 gekomen. Er liggen nog 8 mensen met COVID in het ziekenhuis, waarvan 6 op de intensive care. Gisteren overleden 2 COVID-patiënten, 1 thuis en 1 in een verzorgingstehuis. Het totaal aantal mensen dat is overleden sinds het begin van de pandemie aan de gevolgen van corona is daarmee gekomen op 258. Silveria Jacobs, minister-president van Sint Maarten, is positief getest op COVID en zit nu in isolatie. Dat heeft de overheid van Sint Maarten gisteren bekendgemaakt. Silveria Jacobs heeft positief getest en moet daarom wegblijven van andere mensen. Ook wordt er gekeken met wie ze in de afgelopen periode in contact is geweest. Volgens Sint Maarten is het belangrijk om de bevolking te informeren wat er gebeurt met de minister-president en om aan te geven dat COVID niet discrimineert. Iedereen kan besmet raken, aldus Sint Maarten. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.